Vandaag zijn we hier in Leids Rencentrum en hier gaan we de mensen vragen wat zij vinden over de uitslag van de Tweede Kamerverkiezingen. Heeft u gisteren gestemd? Jazeker. Nee meneer, ik heb niet gestemd. En waarom heeft u niet gestemd? Dat ik eigenlijk nog nooit heb gestemd. Mijn hele leven lang nog niet gestemd. Vindt u belangrijk dat de mensen gaan stemmen? Zeker is het belangrijk. Ja, omdat ik eigenlijk wel vind dat het tijd wordt dat het eens gaat veranderen in het land. Ik ben ervan geschrokken. Positief geschrokken of negatief geschrokken? Eigenlijk allebei. Aan de ene kant zeg ik van oké, het is goed dat er verandering komt. Maar de standpunten van degene die heeft gewonnen, daar sommer heb ik zoiets van nee. Ja, of Wilders er goed aan doet, ja, dat krap ik mij ervoor achter mijn oor. Dat het geen goede zet is van hem. Ja, dat vind ik niet. Ik vind alleen goed dat Geert Wilders naar boven is gekomen. Hoezo vindt u dat goed dat Geert Wilders heeft gewonnen? Beetje verandering. En had u niet zelf liever iets gewild dat iemand anders had gewonnen? Nou, ik had wel iemand in mijn gedachten, maar niet Wilders. Wat had u dan in gedachten? Nou, iemand die voor iedereen opkomt, maar niet alleen maar voor één ploeg. Wie had u dan willen dat ze wint? VVD gewoon. En waarom VVD? Nou, omdat ik gewoon... Kijk, ze kunnen af en toe wel eens commentaar hebben wat er is gebeurd de afgelopen 12 jaar. Maar ik vind ook dat ze goede dingen hebben gedaan. En je moet het niet alleen op de VVD afschuiven. Het is een heel kabinet met meerdere partijen. Dus ik had gewoon gehoopt dat ze door zouden gaan. Maar dat zit er denk ik niet in. Hebben jullie zorgen of zijn jullie tevreden mee dat het zo is gebeurd? De toekomst, inderdaad. Zal het uitwijzen. En ik, wat hij zegt, ik ben het met de PVV heel veel mee eens. Maar ook weer een gedeelte waar ik het niet mee eens ben. Dus ja, moeilijk. Tweeledig.